De Europese Transplantatiespelen, ofwel de Transplant Games. Het is een toernooi van verschillende sporten voor mensen die een transplantatie zijn ondergaan. Een soort Olympische Spelen dus. De Zeeuws-Vlaamse Chantal Schilperoort was een van de deelnemers die afgelopen juni actief was in Arnhem. En voor haar een bijzonder evenement. Het is wel mooi, want je vraagt daar niet waar kom je vandaan, maar je vraagt daar wat heb jij gehad. Je hoeft niks uit te leggen, want iedereen heeft iets. En eigenlijk aan de littekens weet je al van, oh, die heeft dit gehad of die heeft dat gehad. Denk bijvoorbeeld aan mensen die een long- of harttransplantatie hebben gehad. Of, zoals Chantal, een niertransplantatie. Het is ook voor het eren van de donoren, maar het is ook om te bewijzen dat eigenlijk bewegen en sporten, dat het eigenlijk een medicijn is. Ja, ik heb mijn lichaam fit gemaakt voor de operatie. Ik was ook vrij snel hersteld van alles. Ja, en toen het hardlopen weer opgepakt. En ja, met mijn nier heb ik ook volgens mij 7 marathons afgerond. Dus hij is goed aangeslagen. Hij is goed aangeslagen, hij doet het goed, het was ook een sportieve nier. Maar helaas blijft het er niet bij voor Chantal. Inmiddels staat ze namelijk ook op de lijst voor een levertransplantatie. En dat heeft ook impact op haar sportieve levensstijl. Ja, nu wel. Ik heb een erfelijke nierziekte waardoor mijn lever groeit. Botte per om het zo te noemen, en mijn lever blijft groeien. Dus die drukt heel erg tegen mijn middenrif, mijn maag, mijn darmen, mijn longen. Waardoor ik ook vaak kortademig word. Ben je bang dat je op een duur daardoor ook niet meer kan sporten? Ja, zeker. Want sport is wel wat mij overeind houdt. Dus als ik niet meer zou kunnen sporten, zou mij dat echt heel zwaar tegenvallen. Zou ik het echt heel moeilijk vinden. Iets waar ze zich dan wel weer aan kan optrekken is het contact met lotgenoten. Iets wat ze na haar niertransplantatie juist nog zo miste. Ik heb me eigenlijk heel alleen gevoeld destijds. Ik wist ook niet dat er zoveel getransplanteerden eigenlijk hier ook nog steeds eigenlijk in Zeeuws-Vlaanderen en Zeeland zijn. En dus besloot Chantal zelf maar in actie te komen. Ze deed buiten de streek mee aan een initiatief Walk and Talk. En dat beviel zo goed dat ze het naar Terneuzen haalde. Het eerste wat ik gelijk hoorde was, eindelijk is er hier iets in Zeeland. En langzaam begint daar ook bekendheid aan te komen. Dus ik probeer dat vol te houden, om dat 1 keer per maand te organiseren. Hoe dan ook is er aan ambitie geen gebrek. Volgend jaar zijn in augustus de Wereldspelen in Leuven. Dus ik hoop dat ik dat kan doen met een nieuw onderdeel erbij. En dan kijken of ik zover ben dat ik mee kan doen op een onderdeel.